En zou jij het nou niet raar vinden dat van 52 kaarten, van al die kaarten, dat die hart en 10 bovenop ligt? Ja, dat zou ik heel vreemd vinden. En ik heb er 52. En er gebeurt niks mee. En toch ligt die hart en 10 bovenop. Stel, zou je dat niet raar vinden? Ja, dat zou ik raar vinden. Kijk, mensen voor een staatslot kopen natuurlijk. Nou, dat gebeurt ook niet hoor. Want ik bedoel, dan zou ik ook ongelooflijk veel mazzel hebben. Soms heb je mazzel in het leven. En dan, dan ligt jouw hart en 10 bovenop. Hoe ben je tot goochelen gekomen? Zit het in het bloed? Het zit in de genen, het zit in deze, in genen, het zit in het bloed. Dus het zit overal. Maar dat is iets, dat krijg je van huis uit mee. Pa was vroeger goochelaar. Onder de naam Ligando trok hij op zijn fietsje trok hij door Friesland. Samen met onder andere de welbekende, toen nog levende Ritsko van Vliet senior, onder andere. Slappe Douwe hadden ze contacten mee en dat soort dingen. Dus het zit wat in die artiestenfamilie verweven. En daar ben ik dan weer een product van, ja. Het is wel zo dat je als goochelaar ook een artiest moet zijn, want je moet mensen vermaken, maar je moet mensen ook een illusie brengen. Ja, je moet ze een illusie laten brengen. Je moet niet vergeten, een goochelaar, iemand die een goocheltrucje koopt, let wel wat ik nu zeg, en die zegt van kijk, ik kan een trucje en ik laat een kaart verdwijnen of veranderen, dat doet er niet toe, dat is geen goochelaar. Dat is iemand die kan heel goed trucjes doen, die toont een trucje en that's it. Maar een goochelaar, dat is een artiest. Dat is heel iets anders dan iemand die een trucje vertoont. Een goochelaar die verkoopt de illusie, die laat de mensen daarin meebeleven. Een poppenspeler, op een gegeven ogenblik is hij er lang genoeg naar kijkt, dan hebben die dingen, die poppen, een eigen leven. Dan zie jij geen draadjes meer, zit niemand meer die erboven hangt of niks. Die poppen leven. Dat is een artiest. En dat is met een goochelaar precies hetzelfde verhaal. Het is entertainment, wat ik doe, mijn stijl. Je ziet het wel tegenwoordig hetzelfde wat Dynamo doet. Heel succesvolle serie op de BBC. David Blaine in Amerika, precies ook hetzelfde. Op een nonchalante, maar wel heel doordachte manier. Heel goed. Maar het gaat niet om dat. Het gaat om het entertainment. En dat trucje is gereedschap. En om dat entertainment nou te bewerkstelligen. En waarmee, dat maakt niet uit of het nou met een elastiekje is of het is met een Kirsten Hans Klok, dat doet er niet toe. Je moet het publiek moet je vangen, het publiek dat moet je die illusie meegeven, die moet even wat anders aan hun kop hebben. Mijn motto, mijn credo is dan ook, ik ben hier om jullie te vermaken tussen aanhalingstekens, want ik ben geen clown, maar ik moet er wel voor zorgen dat jullie avond in alle opzichten geslaagd is. En dan hang ik dus ook af van het eten en het drinken en het dak en het weer, maar ik moet ervoor zorgen dat die mondhoeken naar de oren gaan. Dat is mijn opdracht. En dat doe ik door middel van gereedschap. En dat gereedschap noemen we goocheltrucjes. Je moet natuurlijk af en toe je repertoire aanpassen of vernieuwen. Hoe kom je aan je trucs? Nou, het leukste is om zelf dingen te bedenken natuurlijk. Maar je hebt maar een relatief weinig disciplines. Er staat niet iedereen bestil, omdat het steeds in een andere vorm is. Maar je hebt slechts beperkte mogelijkheden. Het verschijnt, het verandert, het verdwijnt. Het is volledig enzovoort. Dus je hebt maar relatief kleine mogelijkheden. Want als jij een illusie wekt van iets wat verdwijnt, ja, dat kun je met alles doen. Maar dan is dat verdwijnen, sec, is niet anders dan de andere truc. Hoewel die wel anders lijkt. Maar dat komt door het feit dat dat gewoon weer in een andere hoedanigheid, een andere verpakking is. Een stukje chocola is lekkerder naarmate er een mooi papiertje omheen zit. Maar het kan ook een ander papiertje zijn. En als jij het lekkerste bonbon in een stuk wc-papier verpakt of zo, dan is het kring niet te vreten, denk je dan. Dus zo werkt het ook in dit soort dingen. 1, 2, 3. Ja, je schrikt ervan, hè? Oké. Kom eens. Nou doe ik het nog een keer. Ik vergrendel hem. En het is heel leuk. We doen de komkommer hier bovenin. En we doen die wortel allemaal vast. Die doen we onder. Pak jij die komkommer beet. Dan pak hem er gewoon beet. Niks aan trekken, geloof mij. Ja? Ik doe het mes weer naar beneden. Die wortel gaat weer door midden. Let op, dat is echt zo. En de komkommer niet. Dus alleen die wortel en niet de komkommer. Hebben? Ja, weet je waarom? Pak hem eens goed vast, zo. Goed, stevig. Dit zo. Hou vast. Doe je hand er eens door. Nee. Ja, nee, geloof mij nou. Vertrouwen in mij. Er zijn maar een paar mensen die dat vooral in het ziekenhuis doen. Maar als ik nu hand zo, hè? Als ik nu dat mes naar beneden sla, dan gaat wel wortel door en niet die komkommer, klopt dat? Nou, ik hoop het van wel, want anders heb ik een probleem. Alvast, hè? Nou, oké. Luister, wat er ook gebeurt, niet je hand terugtrekken. Nooit doen, echt niet doen. Want het is namelijk veel ingewikkelder om 5 vingers aan elkaar te naaien dan 1 pols. Hou vast.
Oké, ik haal de beveiliging eraf. Oké, voel je het mes? Voel je het mes? Dat is ook de bedoeling. Ik tel tot drie. Wortel door, komkommer niet. Let op. Eén, net terug. Je mocht niet terugtrekken, hè? Hand terug. Ik hou je hand vast. 1, 2, 3. De komkommer, of de wortel is door. En de komkommer niet. Klopt het? Nou, ik ben helemaal blij. Wat eng. En je mag hem hierin. Heb jij nog plannen op de plank liggen om dromen die je nog steeds hebt, waarvan je denkt van nou, dat zijn toch bepaalde dingen die ik nog heel graag ten uitvoer zou willen brengen? Bepaalde trucs of bepaalde illusies? Ik heb één illusie en die zal nooit plaatsvinden. Kijk, je bent zo goed als de laatste truc die je deed, zeg ik altijd. Maar de illusie zou zijn, wanneer ik dit bakje koffie zo vasthield en ik laat het nu los. En dan blijft het hangen. Zonder draden, zonder magneten, zonder lucht, zonder welk hulpmiddel dan ook. Dit blijft gewoon op dit moment zo hangen en staan. Zonder de, wat er ook is. Dat gaat nooit gebeuren, want dat ding dat knalt echt naar beneden door de zwaartekracht. Dat zou een mooie zijn, maar dat gaat niet gebeuren. Toekomstplannen, sec, heb ik niet. Hoef ik ook niet. Voor wat? Ik zit al in mijn toekomst. Wat ik wel in mijn gedachten heb, dat is nog heel veel mensen... Heel veel mensen nog blij en gelukkig en leuk maken en leuke dingen doen met goochelen. Een beetje verbazing opwekken. Zorgen dat die dingen nog steeds naar de oren blijven gaan. En zolang ik dat nog mag en kan doen, ben ik een heel gelukkig mens. Hier hoef je niet op te letten, want er staat niks op. Deze hou je in de gaten, want er staat een plaatje op. Of, wat leuker is, een bedrijfslogo. Nog lolliger. Dat is echt leuk hoor, dit. Als je dit doe ik er dan op. En laat ik die zien en heb ik dus die gewoon blanco. Oké, ik doe het nog één keer even langzaam. Let op. Heel indrukwekkend en er gebeurt niks. Dit vind ik ook altijd heel leuk. Iedereen blijft die beweging volgen en er gebeurt niets. Maar je mag goede aanwijzen. Deze, ik heb hem nee, toch niet. Ik heb hem gezien. Waarom heb je nou niet de goede gekozen? Je kan toch gewoon deze onthouden? Doe ik het nog te snel? Ja, doe het eens. Die onthouden en die niet. Kijk, deze hoef je, jij let op deze. Hier moet je helemaal niet op letten, want er staat namelijk niks op. Ik doe het toch één keer langzaam. Hou hem nou in de gaten, want voordat je het weet is hij alweer weg. Okay. Nou, makkie. Nee! Nee, weer het verkeerde. Weet je wat ik nou niet begrijp? Hou hem vast, Dirk, daar komt hij. Wat ik nou niet begrijp is, ik heb 3 schijven. En dat is misdirectie. Dat is een illusie waarvan jij denkt dat ik 3 schijven met een plaatje heb. Dat denk jij. Want in werkelijkheid heb ik er 3 met een plaatje. Maar dat is flauwekul, dat is niet zo. Nee, dat is in werkelijkheid... In werkelijkheid staat er helemaal niets op, zijn is gewoon blanco. Ik maak dat ding, ik geef jou die illusie. Wanneer ik nou zo'n roosje neem en ik draai eroverheen, op die manier laat ik dat inwerken, komt die weer terug. Hoe kan dat nou? Ik heb al zo gezien dat dit is een plaatje. Maar dit is geen plaatje. Hoe kan dat nou?